Welcome, Schorpioenetje. Het is de maand van december. We gaan even kijken, niet vergeten om te crosswatch om te zien wat er komt op voor jullie. Alrighty, dus eerst, omdat mensen willen altijd weten over zijn geld en liefde. Geld zit in de eerste huis. Een raamman. Nou voelt ze zo is deze man voelt schuldig. Dat hij heeft geld genomen omdat hij is nou kapot. Dus zoiets is je gids, kom op en laat je even weten dat heleboel geld dat je hebt vermist. Een raamman in a bank, financial institution of corporation institution. A fifth person gaat even vertellen dat een raamman is diegene dat heeft een heleboel geld opgenomen aan de valste benodigdheid. Dus hier zie ik dat een vismensen is nou schuldig. Vismensen is nou schuldig. Schuldig dat heleboel geld, een ramli of boodschappen, heeft deze man verbruikt om heleboel geld bij te komen. En nou, deze vismensen is in grote problemen. Oké? Dus geld dat is verloren of vermist. Een visman gaat even aan jou vertellen dat is een ram heeft de geld genomen. Tweede week, we zien de zus van de season. Je gaat even iets achterkomen over een vriend of een schoonzus of je zus. De webweaver, een tweeling, heeft iets gedaan. En weave some sort of leugens. En het komt terug om ze te pakken. Om de vrouw van de licht verleidt een situatie en laten zien wat een kreef heeft gedaan. Een kreef familie heeft een heleboel geld van jullie Schorpioen familie gestolen aan de valste benodigdheid. Oké? In de huis van je geld, je wordt succesvol. Mensen recognize dat een zaak is voor jou. Een ondernemer is voor jou. En je gaat een nieuwe start beginnen. Vanwege dat mensen nou recognize dat een ondernemer is echt voor jou. Er is zoiets als iemand anders zit je gebruiken of copy. Wat je zit te doen of verbruiken. Je data en zo. En mensen nou recognize dat jij bent de ondernemer. Jij bent de creator van een project en een zaak. En mensen nou recognize dat. So, and excuses word aangeboden. In de derde huis, heleboel gossip, you know. Mensen moeten iets even gaan zoeken om te doen. Heleboel gossip. Heleboel gossip. Over haar huis, over op de werkplaats. Heleboel gossip. Dames en heren, blijf daaruit, omdat je gaat even horen wat je zegt wanneer je hebt niks gezegd. Oké? Zo gaat het daarom. In de familie, er is heel veel problemen met jaloezie. Is zoiets als heleboel geld. Is zoiets als heleboel van jullie Schorpioen family. Er is verdriet over heleboel geld dat is in de buitenlanden geplaatst. En jullie Schorpioen recognize dat een kreef en een weeskaal heb je opgelikt. Heleboel geld. Oké, een kreef en een weeskaal. En ik zie dat je gaat je rug draaien naar een kreef family. Omdat je recognize dat een kreef family is een beetje criminal mensen. Oké, dus een kreef en een weeskaal kom in je leven. Sommige van jullie is een kreef, sommige van jullie is een weeskaal. Kom in je leven. Onzekerheid voor een kreef en een weeskaal. Mensen nou recognize hoe ze hebben gecollaboreerd en hebben jullie Schorpioen opgelicht. Oké. Oké. In de huis van vrienden, de rechter hebben een maakman gepakt, een maakman en een leer gepakt
Maakman en Elia have some sort of a aanvraag gedaan om een heleboel geld te krijgen. En de mensen recognize dat het was niet de zaak van de Leo en die is gepakt. Dus een maakman en een Leo probeer even data en informatie gebruiken om bij geld bij te komen. En ze zitten liggen. Keihard te liggen. En de rechter recognize dat ze zit keihard te liggen. En ik zie een reject. Dus is zoiets als een maakman en een Leo have some sort of aanvraag voor iets, een vergunning of zo. En ze wordt gepakt. En het is een nee, de rechter komt keihard en heeft ze gepakt voor groot diefstal van geld. Dus die aanvraag dat de tweeling de weeskal heeft gedaan. Dus de weeskal, de maag, hebben aanvragen om some sort of financial steun voor een Leo ingestuurd. En het wordt nee, een groot nee. Schorpionetje, door jouw resolutie komt hier binnen, oké? In de house, heleboel van jullie komen achter dat een maag geeft some sort of a service that was created some form of criminality, the energy van de duivel. A maag corporation is run door fraud. Okay, die gaat fraud krijgen, fraud op te komen in een maag corporation institution. This is the sex house. En die gaat even recognize dat een maag en zijn corporation is run some sort of a criminal network. Okay, it is so it says as a mark. Bij de gemeente kunnen ook opgepakt voor de verduisteren van informatie. Okay, and it is so it says. Iets is gebeurd en die begint iedereen op te letten bij een gemeente en die komt achter wat de maak heeft gedaan. A bank financial institution now recognize that mensen recognize that there was some sort of a fraud and how the word growth and how ze hebben heel veel verdiend. En is heleboel wasgeld in een bank. En een keihard tower moment komt op aan een bank. Omdat ze gaat now recognize dat een bank was geld. Okay? Weet je wat het is? Dat is geld wassen. En dit is waarom ik adviseer iedereen. Als je gaat een online ondernemer gaan creëren. En in deze tijd. Daar is iets dat zegt Summit. Je kan bij Office Supply. Dat is een apparaat, oké? Bij mensen, als mensen komen bij je thuis om iets af te nemen, je laat ze even ze kaart door de apparaten. Het heet Sum Up. Ik heb mijn van heel lang. Omdat ik hou niet van geld. In de sens dat ik wil het niet in mijn geld in mijn hand, oké? Ik ben opgegroeid in Amerika waar er is altijd card. Is altijd je card, oké? Dus voor mijn geld, ik neem en ik ga even pinnen 20 euro als ik ga in de stad even gaan boodschappen doen of ik ga even lekker in de straat met mijn vriendinnetje. Altijd 20 euro of 50 euro dat als we gaan iets drinken of zo, ik kan direct met kas betalen, maar voor de rest cash, geld, hou ik niet bij mij. Altijd mijn pinnen. Ik wil weten waar mijn geld. En ik wil weten als mijn bankrekening. En zo kom ik achter. Wat een jong dame heeft gedaan. En iemand in een bank en financial institution. Dat ze had mijn naam verbruikt. En heleboel geld had verdiend. En de man, een ramman en zijn vrouw. Zit allemaal data en gegevens. En later jong, criminal, buitenlanders schreef mijn data en informatie gebruikt. En dat bank is eigenlijk verantwoordelijk omdat
Ik woon over 20 jaar in Nederland en dat bankmoeder had geweten dat ik had mijn bankrekening afgesloten met ze. Dus je had moeten weten en contact opnemen met mij om te zeggen, hey, de vrouw heeft de bankrekening, wanneer is er een nieuwe bankrekening opnieuw, oké? Dus de bank is verantwoordelijk voor de verbruiken van je data en informatie door een derde partij. Oké? Omdat veel mensen is niet van op de hoogte wat hier de laatste tijd, de criminality dat is in Nederland gekomen, dat is gebracht door buitenlandse mensen. Oké? En dit is wat ik adviseer. Ten eerste, als je run je zaak van hout uit, nood geld in je huis, omdat dat riep op voor inbreken van je huis. Dus noodgeld op je huis. Ik heb altijd gezegd tegen mensen, als ze komen, je kan een pinautomaat. Ik heb een pinautomaat, oké? SumUp kan connecten met je computer, of je kan connecten aan je iPad. En omdat dat soort van dingen komen uit de Verenigde Staten. Iedere jaar ga ik naar de Verenigde Staten. Is iets nieuws. Dus ik ben on top of it. En ik ben een boekhouder. Dus ik moet dat weten, oké? Ik heb mijn boekhouderkantoor. Dus ik moet dat weten. En ik doe jaren taxes in de Verenigde en prepare taxes. Dus ik moet on top of the game. En iedere jaar ging ik naar de Verenigde Staten. Is altijd nieuwe dingen. Dus dames en heren, ondernemers. Ik vraag je, alstublieft. Nooit geld aannemen van iemand. Als je hebt een zaak en mensen komen thuis afrekenen. Vraag ze, ga even. Toen ik had het gekookt, ik kan zeggen, toen ik heb som opgekookt. Het was net nieuw in Nederland. Bij Office Supply. Het was 19 euro of zo. En dat is 2019. Toen ik kom terug naar Nederland van Amerika. Omdat SumUp is al lang in Amerika. Een meisje komt bij mij thuis in Amerika mijn haar te doen. Die hebben de apparaat aan de telefoon. Je swipe een card. Ik krijg de e-mail berekening. Dat is al lang in Amerika. Dus omdat ik ben een financial person. Ik moet op ogen met de dingen en alles wat is daar. En toen ik daar was, ik zie allerlei. Jullie hebben TikTok. En jullie moeten stoppen met TikTok. Omdat iedereen dat gebruikt TikTok. Alle je data, informatie. Iedereen dat je betaalt met TikTok. Asia heeft alle je informatie. Dat betekent dat je informatie is gefalsificeerd. Oké? Dames en heren, je hebt geen idee wat gebeurt. Neem geen geld van iemand. Laat ze even summit. Het is niks. Kijk, als je hebt een bedrijf en je krijgt client en zo. Bij een client betaal je de kost van je summit is op. Is beter dat dan iemand inbreekt in je huis. Je krijgt stress van de rest van je leven en zo. Het is makkelijk dat je dat doet, omdat met je BT en met je belasting alles gaat via in de software systeem. Daar je kan alles laten verschijnen, dames en heren. Oké? Maak het makkelijk voor jezelf, maar maak het ook makkelijk voor de Belastingdienst. Omdat jullie zitten te klagen en te klagen en te klagen over de Belastingdienst. Oké? Maar aan de andere hand, als jullie hebben het goed gedaan, er is geen klagen. Oké? Je levert je inkomensbelasting en je krijgt terug of niet, je moet het betalen. Oké? En dames en heren, als je gaat even naar boekhouder gaan opzoeken en ze vragen voor minder dan $100, dat is een creative boekhouder. Oké? Omdat, dames en heren, ten eerste, je moet de hele administratie gaan opzetten. Dat duurt tijdje, dames en heren. Oké? En je moet het overnemen van iemand anders dat je moet gaan controleren en correcten. Oké? Omdat ik ben eigenlijk financial controller. Dus dat weet ik hoe ik moet doen. Dus ik heb niemand om te vragen. En als iemand gaat zeggen minder dan $100, dat is een creative boekhouder. En je wordt nooit goed gedaan. Oké?
Alright? Weet je, dat is één post. Denk over 250 per maand. 250 per maand, oké? Want ik ga het niet voor vrienden en kennis. Als ik het voor mijn familie doen, ik doe het gratis voor mijn familie. Maar ik ga niet vragen, omdat ik ga even vragen, uurprijs of other vaste prijs. En als jij verwacht dat mensen minder dan 100, dus hoeveel cliënten nou heb je aan even €1000? Dames en heren, nee. En weet je, en ik zie boekhouder en ik denk, wat? En mensen zeggen, en ik denk, oké, dat is creative boekhouder. Dat speel je niet, oké? En het is beter je boekhouden uit te geven aan een bedrijf dan je het zelf doen, omdat een schoonmaker blijft bij zijn zaak, oké? Laat iedereen wel zijn eigen boekhouding kan doen. Nee, dames en heren, daarom heb je problemen. Als je bent een verkoopster, je bent een verkoopster. Als je bent een ketenaar, je bent een ketenaar. Dat je gaat zelf je boekhouding gaan doen. En weet je, dit is de dingen over de... iedereen wil een vaste box gaan krijgen. Deze boekhoudingsoftware gaat zeggen, ja, het is makkelijk voor jou om even zelf je boekhouden. Iemand kan niet zelf de boekhouden doen, want als er is een fout in de boekhouding, dan iemand dat is een schoonmaakster, of iemand dat is een makelaar, of die snapt niet de regels, dames en heren. Ze gelooft dat niet. Als je gaat een bedrijf opzetten, dan weet dat een van je grootste posts is de post van je boekhouder. En ga niet zelf doen, omdat zo kom je in de problemen. En dan iedereen gaat zeggen, ja, de belastingdienst, dit en dat en dat en dat. Als je informatie is goed ingevuld en goed ingestuurd, heb je geen problemen. Oké? Sorry. Maar ja. Nou, een eind is hier voor een jong steermaker of standbot. Deze person have... sommige van jullie, Schorpioen, have a long problem, a karmatic problem. And now it is einde. Eindelijk. Deze karmatic problem is behind ook. So, een issue en een situatie dat je hebt met een jong steermaker of standbok, it is now tot een einde gekomen. Oké? Dus, ik moet jullie vertellen over de witwas. Dus, wat mensen doen... Oké. Wat mensen doen. Mensen collect cashgeld. Thuis of wherever. Or however ze verkoopt ze dingen. En de gasgeld wat ze doet. Is run door de bank. Maar waar is dat gasgeld van gekomen? Oké. En daarom Summit en de reclame met Summit is op televisie nou. Omdat de Belastingdienst wil eigenlijk zien van welke rekening en welke rekening gaat het. Oké? En als je doet buitenlanden, munten en dat soort van ding. En ik ga het niet alles vertellen. Omdat deze crooked maakman heeft mijn service aangenomen om te weten. Omdat ze weet echt niks. En wanneer ik zie... dat de taxadministratie, de dingen en de vraag dat ze stelt, ik denk, wow, ja, sorry, ik kan je niet mijn informatie aan jou even gaan geven. Als jij bent een advisor en jij had niet je cliënt geadviseerd dat hij kan geen boekaudit zo doen. Oké, het was een situatie waar de man creëert factuur, stuurt de factuur uit en dan als hij krijgt de betaling, hij credit. Dat is creative boekhouden, dames en heren. En ze hebben niet verteld over de verschillende typen. Want je moet laten zien. Alle leveren in Nederlands apart. Omdat dat is de BTW. Alle leveren ze in Europa en buiten Europa, oké? Je moet weten wie betaal je belasting aan en wie niet, oké? En ze had dat niet geweten. En ik zit het even te kopiëren en stuur het van de Belastingdiensten aan. En ik denk, nee. Omdat dan komt ze brutaal tegen mij. En ik ben zoiets als Mufti.
Nou, ten eerste, nee, ik ben een ZZP'er. Ik werk voor mezelf. Ik werk niet voor jou, je cliënt. Heb mij ingeschakeld omdat u kunt je werk niet doen. Weet je, en ik denk, die vrouw was brutaal. En ik dacht, nee mevrouw, ik werk niet voor jou. Je hebt je werk niet goed gedaan. Je hebt de cliënt niet goed geadviseerd. Je zegt dat je bent een taxadviseur. Maar ten eerste, je moet het gezien dat je cliënt was niet op de juiste weg. Oké? En een ander ding dat ik jullie adviseer hierin is dat als jij moet werk doen voor iemand. Je moet boekhouden voor iemand doen en die wil geen factuur aan jou geven. Stop niet in de boot met de persoon. Oké? Omdat obviously that person have iets te verbergen. Oké? En het was, ik weet het en ik zit alles op te nemen en alles op te schrijven. En ik vraag de man, mag ik even de factuur allemaal? Luister nou, dames en heren. Daar is twee kanten van de boekhouder. Inkomstfactuur, verkoopsfactuur. Oké? Dus jij verkoopt de goederen en jij koopt in. En jij moet je creditors gaan betalen en je debitors moet jij gaan betalen. Oké? Zo werkt het. Oké? En ik vraag de man, mag ik al een factuur? Ja, je hebt de bank. Waarom kan je niet van de bank doen? Sukkel. Je moet leren dat je bent in Nederland.